Zo, welkom terug allemaal. In deze video deel ik mijn ervaring van straatfotografie met deze Nexus 5X telefoon. Dus de Nexus 5X is al een iets oudere Google telefoon van een paar generaties terug. Dus je hebt ondertussen al de Pixel en de Pixel 2. Maar het was eigenlijk wel de eerste smartphone met een echt goede camera. Dus die ook die grotere pixels gebruikte om onder andere bij weinig licht ook nog redelijke foto's te kunnen maken. Dit is een 12 megapixel camera, dus geen super mega camera. Maar wel een goede camera voor een telefoon. Ik wou vooral weten of ik hiermee foto's kon maken. Hetgeen waar ik zelf het meeste schrik voor had, was eigenlijk zogenaamde shutter lag. Dat is het probleem waarbij dat je afdrukt. En dat er een tijdspanne is tussen het moment dat je afdrukt en het moment dat de foto echt gemaakt wordt. Dus dat is vooral bij straatfotografie een probleem, omdat je bij straatfotografie vaak een bepaald moment wilt gaan vastleggen. Dus het is heel belangrijk dat het moment dat je vastlegt ook het moment is waarop je echt afgedrukt hebt. En dat is trouwens een probleem dat vroeger bij de eerste digitale camera's was dat ook echt een issue, dat eigenlijk de foto's later kwamen dan het echte afdrukmoment. De dag van vandaag is dat geen probleem niet meer bij consumentencamera's. Maar dus bij smartphones kan dat op zich nog wel gebeuren. Nu, het was een dag met heel veel licht en dan dacht ik, ja, we gaan problemen krijgen met de belichting. Dus dan zal ik maar de Lightroom app gebruiken. In de Lightroom app kun je ook hier onderaan kun je foto's importeren, of als je op het camera icoontje klikt, kan je een foto maken met de Lightroom app. En speciaal aan de Lightroom app is dat je hiervan, ik zal een screenopname maken, ook dat je hier van boven kunt wisselen tussen DNG formaat, wat dus eigenlijk een RAW formaat is, of JPEG, wat de gewone camera app van Google ook zou maken. Dus ik dacht, als ik dat in RAW formaat opneem, dan kan ik een betere kwaliteit bekomen. Voor de rest heb je hiervan nog een pro modus en een automatische modus. Nu, ik heb de pro modus gebruikt, maar ik heb wel alles op automatisch laten staan. En dan hier heb je nog de optie om een belichtingscompensatie over of onderbelichting te gaan inbouwen. Nu, het grootste probleem wat meteen opdook met die manier van werken, was eigenlijk dat elke keer ik een foto afdrukte, werd die foto gemaakt, maar werd die ook meteen ook geïmporteerd in mijn Lightroom-catalogus en kreeg ik eigenlijk een mega vertraging. Dus hier, als ik hier een foto afdruk, kan ik direct opnieuw een foto maken. Maar toen ik die dag buiten rondliep foto's te maken, dan gebeurde het vaak dat ik afdrukte en dat de camera een tijdje niet gebruikt kon worden totdat die foto correct geïmporteerd was. En ik veronderstel dat dat was omdat ik al een aantal foto's had gemaakt. Dus ik kreeg moment waar, als ik het moment gemist had, dan kon ik de foto niet direct opnieuw maken. Dus dan was ik het moment sowieso kwijt. Dus dan moest ik gewoon naar iets anders op zoek gaan. Een ander bijkomend probleem is, ik kan de app niet afsluiten en opstarten, omdat dat te lang duurde, dus ik moest de app eigenlijk continu open houden. Voor de rest, de ervaring, dus eigenlijk rondlopen met een fototoestel, maakt dat je vrij opvalt. Met deze telefoon rondlopen en fotograferen was minder opvallend. Vreemd genoeg vinden de mensen dat minder storend, omdat veronderstel ik iedereen met een camera of iedereen met een telefoon rondloopt, dan valt dat minder op. Wat het afdrukken betreft, dus het scherm is heel moeilijk afleesbaar, omdat er, als er zon op zit, is dat heel moeilijk te zien, dat scherm. Dus dat was moeilijk, ik had geen zoeker. Het afdrukken gebeurt hier, het zou handig zijn moest ik hier kunnen afdrukken. Eigenlijk denk ik, moest ik het opnieuw doen, zou ik niet de Lightroom app gebruiken, maar dus een app van Google en een JPEG fotograferen. En zou ik ook een remote control willen gebruiken, dus dat ik in feite de camera, dat ik die zo kan vasthouden en dat ik zo foto's kan maken zonder dat ik mijn tweede hand nodig heb om op de juiste plaats op het scherm de ontspanner te gaan gebruiken. De grote verrassing als de beelden eruit kwamen. Ik heb de foto's tijdens het nemen van, terwijl ik op straat liep en foto's nam, heb ik de foto's zelf niet telkens bekeken. Ook omdat het device zelf zo traag was. Maar ook omdat ik geen foto's wou missen. Dus ik heb al mijn foto's gemaakt en ik heb ze pas thuis bekeken. En we gaan nu eens zien hoe dat er allemaal uitgekomen is. Oké, dus dit zijn alle foto's die ik gemaakt heb die dag in Lightroom geïmporteerd.
En wat meteen opvalt is dat ze vrij overbelicht zijn allemaal. Als ik hier even heel snel de eerste open, dan zie je dat ja, dat contrast op zich grijs is, of dat er weinig contrast is. Dat is niet abnormaal, dat is waarschijnlijk om zoveel mogelijk detail of zoveel mogelijk informatie te registreren. Dat zal relevant, of dat zal komen door het gebruik van een RAW-formaat. Dus dat is een DNG-RAW-formaat. Je ziet dat hier aan het bestandsformaat, dat is een Adobe-specifiek formaat. Wat dat mij wel opviel, en wat waarschijnlijk ook deels de reden geweest is dat alles zo traag verliep, is dat ondanks dat die camera van de Nexus 5X een 12 megapixel camera is, dat ik heel grote bestanden kreeg. Typisch krijg je bij, zeker bij Fujifilm en Nikon, heb ik het al gezien dat de meeste camera's een foto maken met een bestand in RAW, waarvan dat de grootte min of meer overeenkomt met het aantal megapixels. Dus een 16 megapixel X-T1 maakt ongeveer 16 megabyte grote bestanden. De 24 megapixel camera's maken ongeveer 24 megabyte grote RAW-bestanden. Maar deze 12 megapixel Nexus 5X maakte zomaar plots bestanden van 24 megabyte groot. Dus vrij grote bestanden. Maar goed, vrij overbelicht. Je ziet hier bijvoorbeeld dat ik dat wat overbelicht is, dat ik waarschijnlijk wat informatie kwijt ben. We gaan straks de foto's bewerken, dan ben ik dan zeker. Maar als ik dan naar de volgende foto ga, dan waren er nu en dan... Ik heb dat al eerder gezien als ik Lightroom voor foto's gebruikte. Dan nu en dan krijg je gewoon mislukte foto's. Dat is gewoon een verkeerd geregistreerde foto. Anders kan ik het niet beschrijven. Hier kan ik niks mee doen. Als we dan heel snel... Dus deze lijken me vrij goed belicht. Maar gelijk hier ook. Dat is een foto die volledig overbelicht is. Had ik op dat moment de foto's allemaal goed bekeken, had ik dat waarschijnlijk wel kunnen zien. En waarschijnlijk wel een belichtingscorrectie kunnen toepassen. Maar ik wou vooral afdrukken, foto's maken, momenten vastleggen en vertrouwen op de automatische instelling, wat dat blijkbaar bij Lightroom of gebruik van Lightroom met de Nexus 5X geen goed idee is. Ik weet niet of dat op andere camera's wel goed presteert. Maar ik zie dus op veel hier ook... Deze valt nog mee. Wat aan mij ook opviel, wat dat ook wel opvallend was, is dat... Kijk, hier zie je het een klein beetje, dat je veel bewegingsonscherpte krijgt. Een 550ste van een seconde en mijn onderwerp is bewogen. Geen idee hoe dat mogelijk is. Echt, ik ben zeker dat die vrouw niet rapper beweegt, of niet rap genoeg beweegt om die 150ste van een seconde... Hier ook, ja, dit is een 60 van een seconde, dit verklaart wel de beweging van die persoon die daar loopt. Ik had er ook in het begin een paar met een fiets bijvoorbeeld. Deze foto bijvoorbeeld, een 800ste van een seconde, dat is meer dan voldoende om de beweging van een fietser te bevriezen. En toch is dat hier onscherp. Misschien heeft het te maken dan met een focuspunt, dat er hier achteraan een focuspunt gelegd is, dat geen bewegingsonscherpte is. Hier ook hetzelfde, een 280ste van een seconde, dat is meer dan rap genoeg om beweging vast te leggen, vreemd. Ik zal eens een paar van die foto's bewerken en dan zullen we zien wat we ermee kunnen doen. Hè. Kijk, hier ook zie je dat dat allemaal overbelicht is. Hier zit volgens mij geen detail meer. Ik zal er ook een aantal moeten rechtzetten, zie ik. Dan een klein beetje schuin opgenomen zijn. Kijk, dit is dan wel weer goed belicht bijvoorbeeld. Dat is gewoon een landschap. Oké, en als ik nu mijn selectie even ga gaan bewerken. Zo. Dus laat als eerste eens automatisch. Oké, dus de overbelichting wordt gecorrigeerd. En zelfs hier zit nog detail. Dat is veelbelovend. Ik zou daarom moeten zijn nog wel graag. Zullen we alles in zwart-wit zetten? Ja, misschien wel leuk. Dus dan moet ik gewoon één zwart-wit filter kiezen. Laat ons 3 kiezen, omdat 3 een mooi getal is. Dus dit is verrassend genoeg nog wel een interessante foto. Opnieuw, zwart-wit 3. Maar... ik moet wel mijn belichting nog corrigeren. Oké, en zelfs hier krijg ik nog detail. Dus ondanks, volgens mij komt het hierop neer dat de foto's die gemaakt zijn, dat de previews, de JPEGs daarvan van heel slechte kwaliteit zijn, maar dat de RAW-bestanden wel genoeg informatie bevatten. Dus dat is wel een opluchting. Dat zou betekenen dat ik niet al mijn foto's voor niks gemaakt heb en niet al mijn foto's verpest heb.